Heb jij een tatoeage? Ja, die heb ik. Ja. Hij zit op mijn rug. Dus, expres op mijn rug laten zetten. Als ik er nog eens een keer spijt van zou krijgen, dan hoef ik er in ieder geval niet iedere dag naar te kijken. Het is een draak, maar dat ben ik zelf ook. Nee, die heb ik eigenlijk heel impulsief laten zetten toen ik 18 was. En zoals dat soort dingen gaan, ja, dan blader je er zo'n boek en dan, of je ziet ergens een mooi plaatje en dan vind je dat mooi en dan laat je dat zetten. Wat vonden je ouders ervan? Ja, afschuwelijk. Afschuwelijk, ja, die waren het er niet mee eens. Nee. Mijn tatoeage is mijn paard. Die heb ik bijna 13 jaar geleden gekocht toen ik gestopt ben met school. En daar doe ik alles mee. Mijn lievelingstatoeage is de namen van mijn kleinkinderen, maar toch ook de Lange Jan. De Lange Jan. En aan de andere kant ook wat heel belangrijk is, het wapen van Middelburg. Middelburg is mijn stadje, ik hou van Middelburg. Ik vind, Middelburg is mijn alles. En als ik de Lange Jan zie waar ik ook vandaan kom, dan ben ik thuis. Het geeft zo'n thuisgevoel. En ik ben een Middelburger in hart en nieren. Het is een hele prettige sfeer hier in de stad en een lekker rustig stadje met heel veel leuke mensen. Nou, op mijn lichaam staat in wezen gewoon mijn leven. En dat is een tatoeage die heb ik met mijn zoons gezet. Die hebben dezelfde tatoeage. Bij mij staat de P van papa boven met de D van Daniel en de B van Benjamin. Dat zijn de namen van mijn zoons. Hun hebben dezelfde tatoeage, alleen hun hebben hun eigen letter bovenin en dan papa en dan hun broer. Dit zijn de namen van mijn kleinzoons. We beginnen met Nouri, Savi, Femilano, Noah, El Gerino, Jevanito en Farel. Dat zijn mijn kleinzonen. Dan hebben we hier mijn kleindochters, Lua, Nové, Nanou, Zayen, Vienna, River. En dan moet ik zelf even kijken hoor. Janomi en Jern. Dat zijn er in totaal 15. En nummer 16 die van het jaar geboren wordt, de naam weet ik nog niet, maar het wordt wel een jongen. Ja, ik vind dat belangrijk en ook een manier van mij te laten zien dat het eeuwig is en dat ik ontzettend veel van ze hou natuurlijk. I love you with all my heart, only you do I adore, and to know. De initialen van mijn ouders, de V en de A. Omdat het iets is wat voor altijd wel blijft, dus dat wilde ik graag voor mijn ouders ook. Het is een tattoo die staat voor de beschermer en de zwakkere in het geval. En dat is dan de grote boog is mijn moeder die mij beschermt. Ja, ik wil heel graag een tattoo, al een tijdje. En mijn moeder had toen besloten dat het een leuk idee was om samen een symbolische tattoo te zetten. Ja, ik en mijn moeder hebben zelf wat dingen meegemaakt. En daarvoor wouden wij iets samen zetten om die band nog meer te versterken voor ons. Heb jij tatoeages? Ja, ik heb zeker tatoeages. Een paar kleintjes. Zou ik ze mogen zien? Ja, die mag je wel zien hoor. Had ze flats. Zo. Ik wou tatoeage en ik dacht nou we gaan eens even tattoo zetten. Dus ik heb eerst hier een tattoo laten zetten. Henk, Helene, Jesse, Julia en Leonie. Nou, dat is gewoon mijn gezin. Hey, mijn vader en moeder zijn dan bij elkaar en dat is gewoon eigenlijk, dat vind ik gewoon super. Want tegenwoordig zie je dat helemaal niet meer. En we hebben gewoon allemaal een goede band met elkaar. Maar goed, later dacht ik van ik wil toch nog meer tattoos hebben. Dus ik dacht nou, ik ben echt een enorme trotse Zeeuw. Dus ik dacht nou, dan doen we het Zeeuwse logo erop. Dus dit is het logo, het Zeeuwse logo. Dat is ongeveer rond 1850 is dat zeg maar, was dat echt het Zeeuwse logo. Maar die vond ik veel mooier nog als het actuele logo. Okay. Echt met die barokbladeren erop. Ja, dat vind ik gewoon super.
Heeft u een tatoeage? Ja, een heel kleintje. Mag ik hem ook zien? Ja hoor, dat mag. Die zit hier. Het is een lieve heersbeestje, maar hier zeggen ze vaak pim pam poentje. We waren zoveel jaar getrouwd en we dachten, nou dat moeten we bezegelen met iets. En we hadden het er al eens meer over gehad, dus toen hebben we een tattoo genomen. Ik een kleintje, mijn man een wat grotere. Die heeft een tijger op zijn arm. En wat is het geheim van jullie huwelijk, dat je het zo lang redt? Geven en nemen. Een broek heeft 2 pijpen en we hebben allebei een pijp. Ik zie tatoeages. Klopt. Mag ik ze zien? Dat zijn mijn kinderen. Dit is mijn eigen sterrenbeeld. Die heeft te maken met mijn vader. Die heb ik laten zetten als laatste tot nu toe. Mijn vader is ongeneeslijk ziek. Ik wilde hem zetten in de tijd dat hij het nog zelf kon zien. Want hij heeft eigenlijk zelf nooit wat met tatoeages gehad. En ja, dan heb je een dochter die vol staat. Dus ik heb gezegd, ik wil er een voor jou laten zetten. En daar heb ik toestemming voor gevraagd. En dat vond hij geweldig. Maar dan wilde ik het wel doen in de tijd dat hij nog alles meekreeg, zou ik maar zeggen. Dit is de lijn die mijn vader aangeeft. Die kring. Dit zijn mijn zusjes en mijn broer en ik. Deze staat voor mijn moeder. Maar omdat ze gescheiden zijn, is er een opening tussen. En ik heb een half zusje van mijn moeders kant. Dat is deze. Dus ik ben een papa's kindje, even heel raar gezegd. Dus mijn vader is me alles. Ja.